Evelien wie er een heel groot park met Huizen Olterterp als centrum en leen die van in dat park rond met mooie wetterpartijen. De laatste 20 jaar is alles neerdien en ben die parkstructuren, die leen, ben alles voor het eerste. Ben bij neergang, wind aard. Wat wij nog willen is de leen opkrezen, de parken opknappen. Dan kun je ook een voorbeeld Jan van iets wat je weer in ere herstellen willen? Ja, hier in Jonken luidt een park met een loskappelijke vijver, met een heel aparte groep jem die in een cirkel planten weer, de 12 apostelen. Die ben 150 hier verlien online, 200 hier verlien. En daar is eigenlijk niks meer voor. Die ben met neergang en de vijver is helemaal zit vol modder. En dat willen we, dat is het element wat we opknappen willen, zodat je zien kunnen wat voor mooie parkstructuur je wint. IJzerman vindt het belangrijk dat de bosken onttrekkelijk maken worden voor het publiek. Er worden daarom tientallen kilometers om mountainbike en kuierroutes online. Ook komen er meer parkeerplakken. Van Jest is er al een begin maken om de bosken weer een beetje de allure van de 19e eeuw te jaan. En dan is het weer zoals in 1870, zoals het er dan weer uitzien? Het komt in elk geval meer in de buurt. Het krijgt net weer die glorie die het destijds had, maar we komen wel hier aan die richting op. Eind 2015 moet de bosken heel opknapt wezen.